De rap granny. José. Snel. De eerste ervaringen, mijn eerste bundel, zo'n 40 jaar geleden, daar wil ik een gedicht uit laten horen, uit voordragen. Baron 0 was toen ook in Rotterdam, de daklozen, de verslaafden, en nu zijn we 40 jaar verder en het herhaalt zich voor alle partijen erg verdrietig. Maar de gemeente wil toch het best doen en ik hoop dat ze ook goed voor de daklozen gaan zorgen. Verslaafden. Laatste station. Spoor kwijt. Daar zit jij op stoeprand, randfiguur, trillend, bevend, versuft, verkrampt, verslaafd, ver heen, intens alleen, een hoopjeloos leven. Ik ben positief ingesteld. Maar soms dan wil je poëzie schrijven, is de inspiratie weg. En die moet je dan gaan zoeken. Inspiratie. Waar was je al die tijd? Ging het me te goed? Werd ik afgeleid door wat er eigenlijk niet toe doet? Of verloor ik mij juist in die tocht van zoeken en wachten? Een verdwaald stukje papier, altijd weer bij de hand, om wat woorden op te krabbelen, mocht je er ineens zijn. Want dat je langs zou komen, weer voor een tijdje bleef, zodat mijn grond niet schots en scheef zou verzakken waaronder verborgen wat ooit gevonden leek. Wist ik. Wist ik het wachten, het zoeken, het wachten, voor niet te vergeefs. Dus zocht ik in de lucht die een zucht aan mij liet horen. In het water dat kabbelend tot mijn voeten kwam. In het vuur, oplaaiend, maar mijn woorden meenam voordat ze geschreven zouden worden. In de aarde omgewoeld en toen niets boven kwam, verliet ik het zoeken, liep weg van het wachten. Gedachten vervlogen in mist. Tot ik zag en ik schreef, wist werd weer weten, gezeten aan de grote plas. Na een lange tijd van droogte was het daar waar ik je toch onverwachts weer vond. In de schittering van het water, door het middaglicht van de zon. Hemels lichaam met haar uitbundige lach. Hier vlamden de zinnen in mij op. Ik schreef en ik schreef. En toen de avond riep, scheppen overging in schiep, bleef een enkel woord achter op na trillende grond. Ja, de rapkring in Rotterdam, dus ik sluit af met een rap. Ga ik ook terug naar, met het ouder worden, ik hoorde het Jan, ook al zeggen Jan Mulzink, je denkt even terug naar vroeger en naar ouder worden. En daar ga ik jullie al rappend iets over laten horen. Al rappend wil ik laten horen, de woorden vliegen om je oren, soms wat luchtig, soms wat stoer, hoe ik ervaar, maar ook ervoer. De jaren die ik mocht beleven, de jaren die ik nog mag gaan, hoeveel is mij nu nog gegeven, daar wil ik soms niet aan. Zo reis ik vaker door de tijd terug naar een speels klimmende meid, hoger en hoger in bomen gezeten, zodat ze me even zouden vergeten. In een grote tuin vol vruchten hoorde je mij niet zuchten, wel als ik binnen moest komen, vervlogen alle mooie dromen. De jaren die ik mocht beleven, de jaren die ik nog mag gaan, hoeveel is mij nu nog gegeven, daar wil ik soms niet aan. Later bij het volwassen worden nam ik de ene na de andere horde, maar een goede basis was gelegd, dus ging ik weer aan het gevecht. Daar zal ik je niet mee vermoeien, geloof me, het was een tijd van stoeien. Vaak was het niet te behappen, van het leven kreeg ook ik te klappen. Ze werden gul aan me uitgedeeld, van het bestaan kreeg ik een ander beeld. Als een bokser in de ring knock-out gegaan, overeind gekrabbeld, ging ik de strijd weer aan. De jaren die ik mocht beleven, de jaren die ik nog mag gaan, hoeveel is mij nu nog gegeven, daar wil ik soms niet aan.
Nu valt er ook te strijden. Dit zijn wel andere tijden. Een zijsprong wordt hier snel gemaakt. Zorg om de aarde is wat me raakt. Bossen gaan op in een vlammenzee. Wat moeten we hier toch mee? Of hele dorpen worden weggespoeld. Zo is het omgaan met de aarde niet bedoeld. Naar de kloten gaat het klimaat. We zijn in een paniekerige staat. Grote landen van de wereld erop trekken stevig aan die strop. Na mij de zonvloed wil ik niet zeggen. Zo'n opmerking valt niet uit te leggen. Op vele terreinen is het incasseren. Maar daar kan ook ik van leren. Steeds meer doet me stinkende best in het stukje leven dat mij rest. De jaren die ik mocht beleven, de jaren die ik nog mag gaan. Hoeveel is mij nu nog gegeven? Daar wil ik soms niet aan. Al 25 jaren loop ik op batterijen. Eer ik voorgoed mijn neer zal vleien, wil ik de dag niet 1 maar 2 keer plukken. Tot ik voor altijd mag gaan tukken, want dichterbij dan verder af sta ik al vaker bij een graf. Voorlopig ben ik er nog niet geweest met mijn motto, blijf jong van geest. De enige echte rap granny.